Van alles kun je kunst maken. En met alles kan deze dagen geld samelen worden voor Serious Request. Bijgelijks met bestek. In de komende weken wordt op tal van plakken op het Jereveen oud bestek inzamelen. Van het bestek wordt er weer een kunstwerk maken. Deze band van de Van Cleffen Squallen bezochten dat van de morgen leven. Een kunstmaatje van bestek is nog net zo makkelijk. Dat is juist de uitdaging. Dit zijn dingen die dorst net elke dag, maar ja, ik heb prachtige dingen van mij. Van kroonluchters tot en met chipbakjes, sinds het maar. Met plastic bestek en tape beziek je de band wat te bouwen. Een grote uitdaging. Het lukt wel, alleen het heeft niet echt iets wat het is, zeg maar. Het is gewoon bestek wat aan elkaar zit en dat is het. Jo, het is nog maar een oefening. Jong worden de eerste stikken bestek onder elkaar zetten voor het echte kunstwerk. Het inzamelen bestek moet ingegrut werk worden. De vraag is natuurlijk waar het zo skeert. Misschien komt er wel iets moois uit dat een restaurant zegt, hey, dit is een mooi ding, dit hing je op bij u in het restaurant. Of misschien is het wel een bedrijf bij die zegt, nee, dit is een mooie blikvanger voor ons bedrijf. Na een week manje wordt het kunstwerk veild. En dan moet het flink wat geld opbrengen. Nevens de band van de Van Cleffen Squallen kan haar een oefenkunstwerk zijn de veiling. Maar wat zou het dan opsmieten? Wel een miljoen. Ja, makkelijk. Nee, 10 euro. Ik weet niet, het zal wel veel moeten opleveren voor al die arme kinderen in andere landen. En dit is het resultaat. Dus had je nog een miljoentje te lezen na,